Ik ben Thijs Lekers, kom uit Beek en Donk en ik ben een hele grote PSV-fan. Ik ben een grote PSV-fan omdat het een hele mooie club is en ik denk dat ze tot de kwartfinale komen. Ik denk dat Feyenoord en AZ ook wel gaan winnen in de Europa League wedstrijden. Ik denk dat de Europa League gaat winnen Arsenal. Ja, heel veel vrienden heb ik het verteld. Ze zijn heel jaloers en ze willen het heel graag ook een keer doen. Even vrienden gewoon om bij elkaar te voetballen. En we zaten voor het eerst bij de Mini-F en daar hebben we allemaal samen gespeeld en daar uiteindelijk vrienden van geworden. We kijken altijd naar PSV samen. Ik ben Marlies. Ik ken Thijs eigenlijk via zijn moeder. Moeder komt hier altijd brood halen. En Thijs komt dan mee, altijd voetbal bij de hand. Als Thijs ooit in de Europa League terecht zal komen, in welke club dan ook, denk ik dat heel Beek en Donk toch wel trots zal zijn op hem. Hij veel plezier heeft en ik hoop dat ze winnen. Ik denk ook dat ze winnen. Het is gewoon heel leuk om dicht bij de speler te zijn. Mijn lievelingsspeler in de Europa League is Doniel Malen, omdat hij heel goed kan koppen en hij heeft goede acties en hij is gewoon een hele goede spits. Dan Pogba, Rashford, Lingard en Luc de Jong. Maar ik denk dat Thijs zichzelf al de hele dag heel vrolijk voelt met alles wat er gebeurt. Maar in het stadion, dicht bij zijn helden, om het zo maar te zeggen, want daar zijn het toch wel voor ze. Onvergetelijk, onbetaalbaar, gewoon geweldig.